medewerkers van hier. Ik ben Sjaard, mijn zoon hier. Ik zeg ook zien naar hier. Dan lijkt het mij wel leuk als je hem ergens bij mij langskomt. Ik heb namelijk geen Nintendo op mijn hier die kregen, maar een Makita boormachine. Waar ben je nou mee ondergang? Ja, mooi. Ik wil ook om. Als ik hier word nog heel veel van zulke plankjes maken en ik kook hier mooi sap stenen. Dan kan je er gewoon naar binnen. En dan. En wat is nou die belangrijkste gereedschap? Mijn boer. Waar is die? Je ziet. Kun je hem eens pakken? Er zit even een verkeerde sticker in. Dus die moet ik eens zo meteen eerst wel hier. Nee, dit is hem. Ja, En wat kist er daar al mooi? boren. En ik boek ik voor soms voor klusjes. En waarom is dit nou een goede boormachine? Maar hij is sterk. En als hij zat doet, zie je een beetje laag branden. Dat is voor als hij zo sterk is. En dat vind ik gewoon heel leuk om te boren. Als hij zo sterk is, en is ik kan altijd weidjes met hem dwan. Want binnen ik slappe boormachines. Ja, ik heb hem wel eens niet in handen. Die ben net zo sterk. En even heel eerlijk, hè? Welke boormachine nou sterker? Die van die of die van die huid? Ik denk die van mij. Van mijn huid die is zo heel oud. Wat geef je nou was hij had? We gaan naar de brievenbus rijden en zo binnenkop knutselen en dan gaan we de alle brievenbussen erbij halen. En dan proberen we de nijden weer op te bezetten. Meer dan 900. Van waar krijg je nou help? Van mijn huid. Maar Ja, met huid ze nou en dan wel eens even helpen? ja, maar verst te horen. Nou, probeer maar in de draadje. Wat met zijn handen daarvan? Ja, maar hij uit die brievenbus, die zit hier in hoor en dat moet net. Maar dan ben je wel streng zien in huid. Die moet even wat onder. Of huid je dat bij een echte vakman? Ja, dat jij bijna echt een vakman. Deze is maar shit, deze. Deze is ja. Die. Goed zo. Hier net. Nou, hij hangt zo. Ja, maar zuur. Ja, dat heeft niks. Een mooi tucht. Nou. Maar Wist dan moeten we deze nu nog wel hebben. Maar ben je tevreden, Siad? Ja. Maar dan moet ik eerst die er bij hebben. Daar heb de bol terug. Hebben de pas ik met die mooi.
Goeie! Goeie. Wat ben je aan het doen? Spul voor Capie. Aha. En wat wat? Ja. Een beetje. Voel helemaal verkocht dan? Echt wel. Dat is niks. Oh. En mijn broertje me een beetje dom wist. Met de campingstoel. Want er kwam hij langs en die vond me mooi, die wou een capeje. Maar toen zei hij, ja maar dit is net een cape. Dus jullie hebben wel hartstikke verkocht? Ja. Ze ziet er wel hartstikke naar te zien. Ik zei van, die is net de cape, deze voor om op te zitten. En toen jouw Pieter die zit hier op een campingstoel, zei ik dat er een roofvogel weer. Maar dat wie net zat, toen hier ik zijn naar je bal hier achter zijn stoel uit. En toen hopen dat hij verkocht weer. Ik krijg naar van een Merco hebben. Dat vond ik wel grappig. En haal je hem hier wel eens wat katten kwijt? Nou, heel soms. Wat dan? Nou, een beurs op het dik lezen, een vissertriedraam binnen en daarachter in een bosje gaan zitten. Oh ja. Trappen ze er een beetje in hier? Heel vaak wel. Maar één keer toen gingen we oranje drinken, toen lag de beurs er nog en toen, ja, wie niet mooi nou. En dan neemt je op en ziet er ik me in en de beurs weer helemaal mooi doen. Maar dat weer gelukkig gewoon de beurs dus. Dus je beleeft heel wat hier. Ja.